Het moet het werk van huisartsen verlichten, maar de app die dat regelt, wordt nauwelijks gebruikt. Geld speelt een rol. De aanvragen die via de Medico-app gaan, leveren de huisartsen niks op. Mensen die op het spreekuur komen, wel. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Lichaam gevonden in de Westerschelde. En vrijwillig ploeteren in Oranjezon. Goedenavond. Vorig jaar werd het geïntroduceerd als het hulpmiddel om de werkdruk bij huisartsen te verlichten. De Medico-app, waar patiënten op afstand via de mobiele telefoon hun medische vraag kunnen stellen. Maar na een succesvolle proefperiode blijkt dat het gros van de Zeeuwse dokterspraktijken de app helemaal niet gebruikt. De Medico-app moet met name in toeristische gebieden, zoals hier in Renesse, verlichting bieden aan huisartsen. Toch kiezen de meesten er bewust voor om elke vakantieganger met welke gezondheidsvraag dan ook zelf te zien. Bij heel veel klachten is het toch fijn als je de patiënt even kan zien. Ook bij simpele kleine dingetjes kunnen ze binnenlopen, zien we de patiënt persoonlijk. Kunnen we ook heel snel een oplossing bieden. Of medicatie geven of een advies of wondverzorging. Ja, en dan is dat persoonlijke contact toch wel erg fijn. En u vindt het eigenlijk ook dat u het niet kan maken tegenover uw eigen patiënten die veelal recreatieondernemers zijn? Het klopt. Eigenlijk een groot deel van de inwoners van Renesse, Burghaamstede, Schaarendijken, Brouwershaven, ja, die werken ook wel in de toeristenbranche. En die verdienen hun geld met de toeristen. Ja, en dan is het ook mooi als er gewoon zorg voor die toeristen is. Ook al betekent dat in de zomer dat de huisartsen meer uren moeten maken om dat rond te krijgen. De afgelopen jaren sprongen huisartsen uit het land bij voor de toeristenzorg in onze provincie, de zogenoemde vakantiedokters. De Medico-app zou die zorg over moeten nemen. Maar hoe werkt het precies? Toeristen met een medische vraag kunnen die melden via de app van Medico. In veel gevallen in hun eigen taal. Huisartsen en verpleegkundigen op afstand beantwoorden die vragen. En zij wegen af of er bijvoorbeeld een videoconsult met de patiënt nodig is, of dat er toch doorverwezen moet worden naar een huisarts in de buurt. Tot dat gebeurt, komt er geen Zeeuwse huisarts aan te pas. De app wordt op dit moment gebruikt bij 3 praktijken aan de West-Zeeuws-Vlaamse kust. Daar zijn ze juist heel blij met de zorg op afstand. In die regio wonen relatief veel ouderen die meer tijd van de dokter vragen. Met de toeristenzorg daarbovenop redden ze het niet, zeggen ze zelf. En dat zou ten koste gaan van de zorg voor de eigen patiënten. In Renesse voelen ze die druk niet. Wij werken in deze praktijk met 3 huisartsen. En eigenlijk we zorgen dat er elke dag 2 huisartsen aanwezig zijn. Maar we gaan ook alle 3 een paar weken op vakantie. We hebben schoolgaande kinderen. Dus wel fijn dat we in ieder geval 2 weken weg kunnen. Maar gelukkig hebben we nog onze gepensioneerd huisarts Dr. Simons. Die valt voor ons in. En dat zorgt ervoor dat we eigenlijk elke dag met 2 huisartsen zijn. En daardoor kunnen we de zorg aan onze eigen patiënten en de toeristen blijven bieden. En ook geld speelt een rol. De aanvragen die via de Medico-app gaan, leveren de huisartsen niks op. Mensen die op het spreekuur komen, wel. We hebben een redelijk grote praktijk, ongeveer 3500 patiënten. Maar dat is eigenlijk voor, als je dat rekent naar hoeveel huisartsen je dan nodig hebt, kom je ongeveer op 1,5 huisarts, iets minder zelfs nog. Dat is eigenlijk weinig. Dat vullen we aan met de inkomsten die we van de toeristenzorg hebben. Want ja, elke toerist die we hier zien, daar krijgen we natuurlijk wel extra geld voor van de verzekering. Dus dat zorgt ervoor dat we hier met z'n 3 gewoon goed kunnen werken en wel gewoon een normaal inkomen hebben. Toch sluit deze huisarts niet uit dat hij de app in de toekomst wel nodig heeft. Als de nood hoog is, kan het wat hem betreft een uitkomst bieden. Maar zolang als het lukt, blijven ze de patiënten hier liever persoonlijk zien. In de Westerschelde is vanmorgen een lichaam gevonden. Mogelijk gaat het om het lichaam van de zwemmer die sinds donderdag wordt vermist. Maar dat kan de politie nog niet bevestigen. Vanmorgen rond 7:30 kwam er een melding van de Westerschelde-ferry binnen dat er vanaf de veerboot een lichaam was gezien in het water. Daarop rukte naast de KNRM ook de politie uit. Vanuit de lucht werden de reddingsdiensten geholpen door een helikopter van de Belgische luchtmacht en er een van de politie. Wethouder Dennis Steijaert van de gemeente Hulst gaat vrij uit na beschuldigingen van grensoverschrijdend gedrag. Er is onvoldoende bewijs volgens de gemeente die de melding door een onafhankelijk bureau liet onderzoeken. Het is het woord van de melder tegen dat van de beschuldigde volgens de gemeente.
Volgens burgemeester Jensen van Hulst zorgt het onderzoek voor veel emoties en krijgen de betrokkenen nu nazorg. Schippers ontlopen Zeeland omdat ze er niet zeker van zijn dat ze kunnen doorvaren bij de sluizen van Terneuzen en Hansweert. Dat zegt de branchevereniging Koninklijke Binnenvaart Nederland. Het is lastig in cijfers uit te drukken wat dit in economische zin betekent, zegt de vereniging. De branchevereniging reageert op het nieuws dat de Oostsluis in Terneuzen tot 1 oktober 's avonds laat en 's nachts niet meer bediend wordt vanwege personeelsproblemen bij Rijkswaterstaat. En het is ploeteren in de volle zon. Maar deze vrijwilligers doen het met liefde. Ze zijn iedere woensdag in het natuurgebied Oranjezon om de Amerikaanse vogelkers te bestrijden. Grote machines en schapen hebben de plant al gesnoeid, maar de wortels moeten met de hand worden gedaan. Dit gebied moet gewoon heel mooi blijven sowieso. En ja, ik vind het fijn om buiten te werken vooral. Nou, je moet oppassen dat je niet te. Want dan kom je bek af thuis. Dus je moet eigenlijk een beetje jezelf doseren terwijl je het doet. En een beetje genieten. De plant moet weg omdat het een zogenoemde invasieve exoot is. Als hij niet wordt bestreden, woekert hij door het hele gebied. Nu maken we het duin eigenlijk weer open. En dan zie je overal ook gewoon de typische duinvegetatie en de mossen gewoon weer terugkomen. Dus dat is fantastisch. Zou het Zeeuws landschap deze plant kunnen bestrijden zonder vrijwilligers? Ik denk het niet. Ja, door heel veel duur betaalde krachten in te zetten natuurlijk. Maar de vrijwilligers zijn eigenlijk onmisbaar bij ons. Ja. De top 100 halen. Dat is het heilige doel van tennisser Daniel de Jonge. De Vlissinger is op 23-jarige leeftijd ambitieuzer dan ooit. Na 4 jaar in de Verenigde Staten weet de Jonge zeker dat een carrière als prof mogelijk is. Ik heb in de loop der jaren dan tegen jongens gespeeld of met jongens getraind. Of ook in Amerika tegen jongens gespeeld die nu het heel goed doen, die top 100 staan of die top 200 staan. En ik heb altijd zoiets van, ja, als ik het nu niet ga doen en dan kijk ik over 10 jaar terug, dan ga ik enorm veel spijt hebben. Proftennisser worden. Het is de American Dream die Daniel de Jonge heeft meegenomen uit de Verenigde Staten. Zijn talent bracht hem naar California, waar hij de afgelopen 4 jaar studeerde, tenniste en van het leven genoot. Nu is de jongen terug in Vlissingen en ten opzichte van 4 jaar geleden is er veel veranderd. Ik had niet heel veel sociale contacten, dus ik ging daar naartoe best wel een beetje op mezelf en heel erg gefocust op mijn tennis, maar kende niet heel veel van de wereld. En ik denk dat dat nu wel heel veel veranderd is. Ik denk als persoon heel veel gegroeid. Tennis is een hele individuele sport, maar als je daar op school zit, dan speel je eigenlijk met een team. Dus je moet dan toch eigenlijk je individuele setting, wat je gewend bent van tennis, moet je dan toch in een team environment proberen op te lossen. En dat was wel moeilijk, maar ook wel echt heel gaaf. Op zijn 18e verkoos de jongen het avontuur in Amerika nog boven een carrière als prof. En daar heeft hij nog altijd geen spijt van. En ik denk dat ik er gewoon vooral mentaal, maar ook fysiek nog niet klaar voor was om dat te gaan doen. Dus ik denk dat ik dan op een gegeven moment wel een beetje aan mijn limiet had gezeten en zoiets had gehad van oké, het is mooi geweest. En ik denk dat Amerika een beetje, het heeft dan wel mijn profcarrière op pauze gezet voor 4 jaar. Maar ik kan dan nu wel beginnen en ik weet van oké, ik kan het mentaal aan. Het is best wel een eenzame sport, want je bent veel alleen op reis. Maar dat is voor mij geen probleem. The time is now. Daar is de Vlissinger met Amerikaanse zelfverzekerdheid van overtuigd. De ambities liegen er niet om. En dat terwijl de jongen met zijn 23 jaar zeker niet meer de jongste is. Uiteindelijk is het doel de top 100. Want als je kijkt nu naar de jongens die in de top 100 staan, de gemiddelde leeftijd wordt alleen maar ouder. Als je 27, 28 bent, dan breek je nu door. Dus ik heb nog 5 jaar de tijd. Ik ben nog maar 23, dus dat is eigenlijk het doel. En daar werk ik iedere dag voor en dat is de droom natuurlijk. Maar de weg is lang. De jongen zal als beginnend prof vanaf plaats 1393 moeten klimmen op de wereldranglijst. Als jij een keer een off-day hebt en je haalt je niveau niet en je verliest, dan zit je de helft van de week in Griekenland of in Tunesië, dan zit je daar maar een beetje te trainen. En dan denk ik wel van, er zijn ook andere dingen te doen. Maar uiteindelijk zijn dat de opofferingen die je moet maken en die wil ik ook heel graag maken. Het is niet iets wat iedereen zomaar doet. Als oudere weduwnaar verhuizen naar een plek waar geen bekenden wonen. Maar de Rotterdamse Jacobus deed het. Sinds 5 jaar woont hij in Oude Landen, waar hij zich nu helemaal uitleeft op zijn schilderijen.
Geliefd onderwerp is Zeeland natuurlijk. De dijken en schepen. Ik heb al de caravan gehad in Amsterdam. En toen ben ik in Zeeland rond gaan kijken. En toen kon ik hier bij de woningstichting die woning huren. Nou, wat wil je nog meer? Behalve zijn liefde voor Zeeland is ook zijn gemoedstoestand terug te zien in zijn schilderijen. Ik kan aan mijn schilderij zien of ik rustig ben of onrustig. En als ik rustig ben, dan schilder ik fijner. Dan heb ik meer geduld. En als ik onrustig ben, dan schilder ik grover. En dat is het verhaal. En dat verhaal kan je ook nog vinden in onze app of op onze site omroepzeeland.nl. De dag startte met een paar mistbanken, maar die waren snel ook weer verdwenen, waardoor het wederom een zonnige dag werd met nog enkele wolken en maximaal 23 graden. Morgen lijkt een kopie van vandaag te worden met weer veel zon en maximaal 23 graden aan zee en 26 landinwaarts. Vrijdag wederom een warme dag met 's avonds wel kans op regen en onweer. En daarmee zijn we aan het einde van deze Zeeland Nu van vandaag. Nog een hele mooie avond. Graag tot morgen.